Nee, ik blijf er nog redelijk kalm onder. Waarschijnlijk omdat dat niet alle koeien zijn ontsnapt, omdat de meeste fucking dood zijn. Yo, de kijkers van GamingWereld.nl, mijn naam is Wessel en welkom bij de 36e aflevering van Minecraft Survival. Jongens, vorige aflevering zijn we natuurlijk een beetje bezig geweest met de mine en het huisje voor de mine. Ja, hoe zullen we het noemen? Het minehuis, I don't know, man, hoe dan ook. Wij kwamen aan het eind van die aflevering erachter dat je dit steen dat je dat krijgt door twee keer cobblestone te smelten. Wat kleine retarded is, maar hoe dan ook, wat wij vandaag ook gaan doen, jongens, en daar wil ik eigenlijk mee beginnen, is de koetjes weer te eten geven, want we hebben boeken nodig. Ja, oké, misschien hebben ze een grote hokje nodig. Kut. Oh nee, wat? Wat? Mackie! Nee, niet weer, niet fucking weer. Gewoon niet weer, oké. Wie eruit gaat, wordt dood. Wie eruit gaat, gaat dood. Jullie. Sure. Ja, moet je me niet zo eigenwijs doen. Ook dat nog. Gelukkig had ik een nieuwe gemaakt. Ja, maar waar is het hekje gebleven dan? Dat is me toch even een paté bullshit. Ik spring per ongeluk in dat koeienverblijf. En zo van, hey, hallo. Ik maak dat ding open. Hey, waar is het hekje? Gewoon niet hier. Maar ik plaats hem gewoon weg. Gewoon instant footsie. Dat is wel één grote what the fuck, ouwe. Hoe dan ook, we kregen er 8 leer van. Dat is niet veel. Nieuwe bel maken. Ik wil gewoon veel koeien hebben, jongens. Ik moet echt eigenlijk even tapijtjes hier op plaatsen, want dan kan ik er zo overheen. Zo, kijk eens koetjes. Kijk, ze zijn heel goed. Doe maar gezellig. Ja. Wessel, waarom doe je dat? Dat zal ik je even laten zien. Dat doe ik simpelweg, zodat ik mijn paardje eraan kan vastmaken. Want het paardje, daar staat nu wel heel erg bij de koetjes in, maar dat is natuurlijk niet helemaal de bedoeling, hè. Dus paardje, kijk eens aan, alsjeblieft. Nou, dat ziet er niet slecht uit zo, top. Maar jongens, wat wij nu gaan doen, dat hebben we natuurlijk al eventjes besproken met z'n allen, hè. Wij gaan eventjes naar het huisje bij de mine en dan gaan we dit eventjes op het dak kwakken. En dan hopen dat het er goed uitziet. Nou, we doen het gewoon zo, denk ik. En dan doen we zo en dan gaan we dat gewoon helemaal doortrekken tot aan het eind. En dan doen we de andere kant ook eventjes. Yo, dat ziet er beter uit, man. En niet zo raar. Top. Ja, hier ben ik tevreden mee. Alleen nog even een dak fixen. Nou, dat doen we heel simpel, want dit is lelijk. Dus we gaan het gewoon zo doen. Kijk, dat is mooi. Wacht, wil ik hier hout in het midden? Dat laat ik even open. Misschien dat we vandaag gewoon nog wel eventjes naar beneden gaan. Ik denk eigenlijk dat dat het volgende is wat wij gaan doen. Dat wij inderdaad gewoon even een kijkje gaan nemen in de mine. Want zoals jullie weten wil ik dus met een nieuw projectje bezig. En dat is hiernaast eigenlijk een beetje een soort van blacksmith. Alleen het probleem is, ik heb werkelijk geen idee hoe je zoiets maakt. Ik weet alleen dat ik een steen voor nodig zou hebben. Dus maar het is ook tijd om meer dirt te verkrijgen. Door middel van een schep te gebruiken. En ons inventory gaat dus zometeen lekker vol zitten. Helemaal niet erg. We hebben ook weer lekker wat dirt, maar dat gaan we dus nu eventjes doen. En misschien dat we dus een beginnetje gaan maken zometeen aan de strip mine. Want ja, die mine is uiteindelijk bedoeld als strip mine, denk ik. Ik heb dat eigenlijk nog nooit gedaan, strip minen. Like, serieus strip mine heb ik nog nooit echt gedaan. Dus mocht je nou tips hebben, laat ze zeker weten achter. En mijn schip is kapot. Ja, ik denk ik laat dit er gewoon lekker uit, want dat is toch niet heel erg interessant. Maar we gaan even een nieuwe schip maken. Ik had ook nog wat andere sugarcane in mijn inventory, dus dat komt goed uit. Wat ook goed zou uitkomen is als we nog één ledder ergens vandaan weten te halen. Dank u. Want waarom is dat dan handig? Nou, dan hebben we dus 9 boeken. En daar kunnen we precies 3 boekenkasten mee maken. Heb ik hier niet nog boeken in zitten? Top. Ja, dat komt ook helemaal goed uit. Toppie. Huppakee, leer er bovenop. Kunnen we 4 boekenkasten maken. Nice. Gaat hard zo. Mag ook wel trouwens. Ah, en dit past nog precies ook. Hey, lekker man. 8 boekenkasten tot nu toe. Hoeveel hebben we er nodig als we bijna van 30 willen enchanten? 18 toch? Ik geloof 18... Ik weet niet zeker. Ik weet alleen 2 plus 2 is 4, minus 1 is 3 quick maths. We hebben trouwens echt veel te veel fucking van die zaadjes, joh. Ja, ik ga ze ook niet aan de kippies geven, want dan krijgen we weer plofkippen. En dat moeten we dus niet hebben. Zo, er is een schep gemaakt. Ik heb ook een aparte kist nodig voor steen eigenlijk. We hebben deze kist nog. Ik bedoel, die staat naast de steenslijpert. Dat kan. Ja, laten we dat maar doen. Is het iets overzichtelijker, denk ik. Andesiet, ja, die pakken we ook maar gewoon. En die andere blokjes. Je denkt misschien wat heel ben je aan het doen, maar dan kunnen hier mossie
shit aan en ook wat we misschien nog kunnen krijgen qua steen. Misschien hoop ik iets op de zaken vooruit. Nee, hoe dan ook. Ik pak gewoon de weed weer en dan gaan we slapen en dan gaan we de koeien meteen weer te eten geven. Tenminste, als het veilig is. Hebben jullie weer zin? Ja, jullie hebben zin. Koeien zijn belangrijk voor onze wereld. En voor mijn XP natuurlijk. Bäh! Oh ja, ik zei vorige aflevering geloof ik dat ik 48 levels was kwijtgeraakt. Het waren de 49. Wee! Ik kan ook... Oh, ik vergeet weer die fucking schep. Weet je wat, ik ga eens een keer goed gebruik maken van het paadje. Kom maar door. Oh, jezus. Oké, kijk eens aan. Die kan mooi daar. Wat de hel? Hey, paadje. Ik had beter die andere schep ook kunnen meenemen. Dit gaat zo snel. Nou, wel, het valt nog wel mee. Het grootste gedeelte was al weg. En dit zijn de laatste paar dirtblokjes die hier weggaan. En dan is het mooi vlak. Oh wel, dit is niet echt vlak, zussen. Ik ga dit even opvullen. Doen we tenminste nog wat met de dirt. En de creepergaten, oh my god. Ik kan gewoon letterlijk een aflevering besteden aan het vullen van al die creepergaten die ik in mijn wereld heb. En dan probeer ik nog niet eens grappig te zijn. Dit laten we maar eventjes voor wat het is. Oké, luisteren. Ik heb steen nodig voor een toekomstige blacksmith hier, dus ik ga eventjes wat doen. Nou, dat was zonde van mijn pickaxe, maar heel goed van mijn steenvoorraad. Ja, ik heb gedaan wat jullie denken dat ik gedaan heb, inderdaad. Dus kijk hoeveel... Oké, ja, zie. Ja, nee, dat heeft toch lekker aangetikt, hoor. Oh, gewoon heel veel van de... Ah, dat is mooi. Wat een goed plan. Ik wou naar de man. Waar? Eventjes naar huis. Want omdat ik zo'n ontiegelijke dwaas ben, heb ik een nieuwe pickaxe nodig. Ja, ik heb nu eigenlijk genoeg steen om een ontwerpje te maken. Alleen het probleem is, ik heb echt geen idee hoe ik het wil gaan doen. En om het nou alleen van stone bricks te maken, vind ik ook weer zo wat. Hoe dan ook, wat ik wil gaan doen, is lekker naar beneden. En mijn voorraad steen... Nee, wacht eens eventjes. Ik wilde zeggen mijn voorraad steen aanvullen, maar hey, ik kan hier natuurlijk ook eventjes mee bezig, nu we er toch zijn. En nu ik dit toch bij me heb, waarom niet? Kijk eens aan, beter. We hebben natuurlijk dit gekke gedeeltetje. Hallo. Maar daar gaan we vandaag niet mee aan de slag. We gaan hiermee aan de slag. Hoe is allemaal? Hey, hallo, Cole, wat leuk zeg. Gelukkig heb ik fakkels bij me, want die gaan we nodig hebben. Hey, redstone. Dat is ook leuk voor de XP. Lekker wat experience punten in. Oh, laat het alsjeblieft niet zo'n grote klomp zijn. Die wil ik gewoon een andere keer hebben, oké? Okay? Minecraft, ben je lief voor me? Ah, nee. Stom spel, geef me niet zoveel kool. Ah, er zit er nog iron achter. Nou ja, hebben deze pickaxe tenminste weer terugverdiend. En lapis. Jemig. Nog meer lapis. En nog meer. En nog meer. Nou, oké. Dat ziet er heel mooi uit. Dat gaat daar. Wow. Nou, hoe ga ik beginnen? Ik weet het niet. We hebben hier het midden. Daar moet sowieso een gang komen. Er moet twee tussen zitten. Dus dan moeten we deze hebben. En deze, maar dat komt niet mooi uit. Maar dan is het hier hetzelfde. Ja, dan moeten we nog maar wat breder maken, dit dingetje. Nou ja, is ook weer goed voor de hoeveelheid steen. Dus dat doen we gewoon even. Helemaal niks mis mee. Het mag af en toe ook best wel een beetje over de top zijn. Waarom niet? Huppakee, vakkoetje erbij. Hey, oh, wat toch? Dit gaat me nog heel erg irriteren, dat gat. Dat doen we aan de andere kant ook. Dit moet ook eventjes weg. Zolang ik al het steen maar weghak, is het goed. Nou, oké, welke van de 5 gangetjes gaan we doen? Ik zeg 5, want hier moet nog een gangetje bij. En ik was zo slim om die nog niet te maken. Oh, dat is wel lekker wat granite. Als we die blokken ooit gaan gebruiken, hebben we daar ook weer profijt van dat we die nu hebben gehakt. Nou, welke van de 5 gangetjes zullen we kiezen? We gaan gewoon in het midden beginnen. Ja, zoals ik zeg, ik heb dat nog nooit gedaan. Ik zit op diepte fucking 8. Ik weet niet of dat te laag is of te hoog is. Ik heb geen idee. Ik ben normaal gesproken niet zo van een miner. Maar ik hoop dat we hier wel wat leuks kunnen vinden. Een aantal leuke dingetjes. Hè? Iron, top. Ik moet trouwens wel eventjes wat meer omhoog hakken ook. Want ze kunnen al vanaf diepte 16 spawnen, geloof ik. Diamonds. Daar had ik toen een keertje naar gekeken. Dus het zou zonde zijn als ik ze misloop. Nou, hier in ieder geval nog helemaal niks. Mijn pickaxe is bijna kapot. Hoera. Nou ja, ik kan weer een nieuwe maken met dit iron wat we vinden. En er zit ook nog iets aan. Toppie. Het is sowieso nacht. Yep. Lekker slapen in Minecraft. Heerlijk. Huppakee naar buiten om de koetjes te eten te geven. Nee, what the fuck? Hoe is dit mogelijk? Ik heb hier 3 woorden voor en die luiden what the fuck. Maar letterlijk, dan gaan mijn koeien. Ik moet echt fakkels neerzetten hier, joh. Oh mijn god. Ja, één van jullie is de lul van nog 1 leer en dan kan ik weer... En dan heb ik een nieuw dingetje. Een nieuw boekje, dus dat is mooi. Nou, ik heb 2 leer gekregen van die man. Nog een keer, wow, nu kunnen we 6 boeken maken. Ik blijf er nog redelijk kalm onder. Waarschijnlijk omdat niet alle koeien zijn ontsnapt, omdat de meeste fucking dood zijn. Ach ja, zal je wel voorzien dat ik dat heb. 11 boeken, ik heb mijn sugarcane nodig. Wow. En moet natuurlijk wel even de koetjes te eten geven nu, oké? Haha, voordat er nog minder koeien zijn. Ga gewoon even na dat creepers zo irritant zijn, maar het is gewoon letterlijk een fucking fout. Creepers waren niet eens de bedoeling. Creepers waren gewoon een ongelukje. Oh shit, weet je wat nou ook weer naar is? Dat ik fucking
hout nodig heb. Ik heb geen hout meer. Ik kan hiermee 6 boekenkasten maken. Dus we komen zeker in de buurt van die enchantment table. Oh, ik kan hem hier neerzetten gewoon. Oh, dat had ik nog niet eens meer nagedacht. Dat ik de enchantment table gewoon letterlijk hier neer kan zetten. Verplaatsen we het bedje naar boven. Oh, maar dat is op zich wel een idee. Bruh, what the fuck? Waarom kom ik daar nu pas bij? Huppakee, huppakee, huppakee. Ik vind het nog steeds grappig dat dat werkt. Kon je, jullie moeten echt even uit de... Uit, wel even eerlijk. Zo, en dan doen we hier gewoon weer lekker hekjes. Echt, ik heb nu geen eens meer fence gates nodig. Ik heb geen eens meer om überhaupt fence gates te maken hiervoor. Want ik kan er zo in en uit. Ja, super handig. Toppie. Beter later nooit, of niet dan? Ja, ik heb er nog 2 over. Die pleur ik dan gewoon niet in. Nee, ook aan mij te was wezen. Ik maak wel nieuwe. Zo, ik heb er dus 60 gemaakt. Dat is best wel een hoop. En hallo daar, dames en heren. Het is een flinke tijd terug dat ik überhaupt een Minecraft video heb opgenomen. Een stukje van een Minecraft video. Het is dik 2 weken terug voor mij. Ja. Ja, mijn examens. Ja, die zijn natuurlijk. Dat weten jullie als het goed is. En ik ga eventjes het wheat even farmen. Want we hebben bijna niks meer. Nee, ik had niet verwacht dat het zo snel zou gaan met die koeien. Maar die koeien die kunnen er wat vanaf vreten, joh. Dat is echt gek. Hoe dan ook, je hoort misschien ook wat anders aan mijn stem vergeleken met de rest van de video. Want ik ben klaar met het editen van, nou ja, de rest van de video, zeg maar. De komende 5 minuten die je zal zien, die zijn later opgenomen. Zit 2 weken tussen dus. Hoe dan ook, ik zat eventjes zelf te luisteren. En holy shit, mijn stem was echt half dood. Ik weet niet wat er aan de hand was met mijn stem, maar hij was, ja, nou ja, ik weet dat hij een beetje kapot was lately, 2 weekjes terug ongeveer. Maar dat het zo erg was, dat had ik ook weer niet verwacht. Hoe dan ook, ik ben er weer met een betere stem en een beter humeur. En met betere plannen om mijn Minecraft wereld uit te breiden. En het was nacht, serieus, heb dat er weer nacht? Ik had dingen die denken. Nou ja, wat kan ik op een moment eventjes doen? Tja, ik kan gewoon even lekker die koeien gaan breeden natuurlijk, hè. Want dat moet nog steeds gebeuren. We kunnen bijna genoeg boekenkat maken om volledig level 30 te enchanten. Want ik geloof dat je daar nog steeds 18 voor nodig hebt. Ik weet het niet zeker. Nou ja, maar dat zien we uiteindelijk wel. En kijk, dat tapijtje, dat is gewoon handig. Dat is gewoon handig. Dat ik dat gedaan heb, dat was een goed plan. Maar als ik hier mijn enchantment table wil neerzetten, dan moet dit bed natuurlijk aan de kant. En dan moet die verplaatst worden naar de bovenverdieping. Alleen de bovenverdieping, dat is gewoon... kind of shitty. Het ziet er nog steeds naar uit, zou ik maar zeggen. Het ziet er nog steeds niet uit zoals ik wil. Alleen, het is gewoon redelijk wat werk. Maar, like, we hebben dat balkonnetje natuurlijk. Dit lekkere, lekkere balkonnetje. Ik vind het echt een heerlijk balkonnetje. Ik vind het er wel gaaf uitzien op zich. Ik vind het er mooi uitzien. Onze mine. Onze mine waar we zo meteen naartoe gaan. Aangezien ik nog geen idee heb wat ik met de bovenverdieping precies wil. En ik had een nieuwe pickaxe nodig inderdaad. Dus die gaan we eerst maar eens maken. En dan gaan we nog eventjes naar de mine. Even kijken of we wat diamantjes kunnen farmen. Iron pickaxe, let's go. Zwaarder in aanslag. Mennen, geen mennen. Oké, top. Oh ja, dat redstone en dat iron inderdaad. XP, kijk, daar houden we van. XP, dat nemen we mee. Vooral na de fucking nachtmerrie van vorige aflevering. Hier zit wel lekker veel iron, daar ben ik wel blij mee. Hebben we deze pickaxe alweer terugverdiend. Maar jongens, hoe gaat het met jullie? Want het is natuurlijk lekker warm buiten. Nou ja, het is wat je lekker noemt. ik ga half dood hier, maar dat maakt niet uit. Ik hoor water hier verderop. Dus dat zal kunnen betekenen dat er weer een cavey dichtbij zit. En als dat een beetje een groot cavey is en een groot en klein tegelijk. Nee, hoe dan ook. Als het een soort van cavey is met... Oh my god, blokken. Oké, ik heb alleen dirt. Oké, geen water. Wel lava. Ik hoor wel water, though. Misschien moet ik even een kijkje nemen, want dit klinkt wel interessant namelijk. Ik bedoel, lava, water en op deze diepte. Oké, hier is echt... Oh, net cool. Wauw. Oké, ik wil zeggen, hier is echt helemaal niks te vinden, vind ik het zwarte goud. Nou ja, zwart goud, dat valt ook nog wel mee. Maar hoe dan ook, cool, dat staat ook gelijk aan XP. En dat nemen we mee. Oké, dat rijmpje. Ik moet echt ophouden met dat rijmpje. Dat slaat helemaal nergens op. Waar ik wel gewoon blij mee ben, is dat we wel XP krijgen. Maar oké, dat is spreek voor zich. Want ik was level 49. Nu ben ik level 19. Dat is zo leuk. Oh, help. Oké, hier zit wel echt flink wat kool. Hoeveel hebben we in totaal? Oké, we hebben al bijna een half stack. Dus dat tikt lekker aan. Dat tikt zeker lekker aan. Oké, ik hoef wel lava hier in de... Nee, steen. Oké. Er zit hier veel in de buurt qua lavaatjes en watertjes en grotjes misschien. Grotjes weten we nog niet van, maar goed. Oké, ja, dit is eng. Komt er naar mij toe?
Nee. Oké, hier zit veel. Ik ben er klaar mee. Ik wil lekker spelunken als een joch. Nou ja, I don't know. Daar heb ik eerst een beter zicht nodig op. Dat is niet echt een beter zicht. Ja, een oranje bol des doods in mijn bakkes. Dat is wat je wel krijgt. Oh, je houdt het op? Je houdt het niet op. Oké, we gaan deze kant op. Ja, misschien dat we uit kunnen komen in een gek iets. Een overzichtelijk lavapoeltje met diamantjes of zo. Wessel be like, we gaan stripminen. 2 minuten later zit weer te hakken in de zoektocht naar een lavapoel. Oh ja, enig gevonden, gevind. Oh, yes! Waarom ben ik dan zo verschrikkelijk? Oké, okay, nee, hey, diamonds. Ik ben gewoon blij met diamonds. Mag het? Ja, dat mag. Oh, hoeveel zijn het? Oh god, nee. Is er echt maar, het zijn er echt maar 2 of zo. Nee, is er maar 1? Dan ga je niet menen. Dan ga ik echt janken. Dan ga ik echt jenken als een klein kind. Nee, het is er 1! Oh, 2? Nee, het is echt 1. Oh my god. Oké, okay. Huilen ingeschakeld. Wee. De tranen zijn aanwezig. God damn it. Vind ik diamonds? Is het er 1? Gewoon 1. Bah. Nou, hey, net zoals met die andere diamonds die we hebben gevonden. Wacht. Ja, die hebben we gevonden. Ik moet echt eventjes ik moet echt ergens opschrijven waar ik dit ding heb gevonden. Maar deze laten we gewoon hier lekker liggen. Totdat we fortune hebben. Want dit is zonde. XP hebben. Ja, ik ga gewoon voor die halve stack. Ik geloof dat we die trouwens ondertussen aan hebben getikt. Nee, nog 2. Nu wel. Nou ja, ik hak dit gewoon lekker weg. Zo net zien, daar heb ik dit allemaal weggehakt. En dan is mijn pickaxe kapot. Dus dat is de goede timing. Level 20. Nou, mijn pickaxe heeft nog wel wat. Oh mijn god. Ik wilde zeggen, mijn pickaxe heeft nog wel wat durability. Maar dat is ook nog, hè? Wat heel. Yo. Oké, ik ben blij met kool. Ik ben blij met XP, maar dit gaat wel heel ver. Oh nee, mijn pickaxe gaat het begeven voordat ik alles heb gehakt. Nee. En iron. Oh, ik wil wat het iron hebben. En mijn pickaxe gaat neer. Ja, hey. Oké dan. Hier moeten we nog even terugkomen. Je zegt kool en iron. Oké. En een diamond natuurlijk. Gewoon 1 freaking diamond. Nou, we gaan lekker naar boven en dan is het goed voor vandaag. En natuurlijk zit er nog echt bizar veel kool, want pickaxes. Het is dag. Awesome. Oh, ik was nog niet klaar hiermee. Oeps. Nou, dan moet de volgende aflevering normaal. Net zoals die raampies. Hey, paadje. Is er een creeper in de buurt? Nee, die fakkels die werken. Awesome. Ja, wacht. Helemaal precies een stack kool. Blijkbaar. Oké, dat is leuk. Redelijk wat kobbel. Ja. En iron. Ja, leuk. Ah, onze kobbelcollectie die is zich aan het uitbreiden. Top. Normaal laat je een boertje nadat je hebt gesminkeld. Maar ik ben anders. Nou jongens, daar ga ik het. Oh, klote muggen. En ik bloed, omdat ik een dwaas ben. Yo, hey jongens. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Oké, zullen we een normale outro doen? Laten we dat doen. Jongens, deze aflevering, het was een beetje gek. Het was een beetje dit en het was een beetje dat. En het was een beetje gek en het was een beetje... Er voeg er nog een woord aan toe. I don't know, man. Hoe dan ook. Ik ga ervoor door voor vandaag. Dus verwacht de komende tijd meer video's. Ik heb er zin in. Vakantie. Hey, dus dat is helemaal mooi. Daar worden we allemaal blij van. Stuk voor stuk. Helemaal blij. Feestje. Hoi. Ik heb geen idee wat ik aan het zeggen ben. Maar dat maakt niet uit. Hey, ik ben gewoon een fucking dwaas. Net zoals mijn muggenbeeld echt flink aan het bloed is nu. Waarom ik krap die dingen altijd kapot? Oké, genoeg over mij. Laten we over jullie praten. Nee, zien jullie de volgende aflevering weer? Ja? Oké, top. Hey, dankjewel voor het kijken. Jongens, bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken en bedankt voor het abonneren. En ik zie jullie heel graag weer bij een nieuwe video hier op GameWerf.nl. En de video's die gaan terugkomen. Jongens, later!